Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria. Joepie. Oh, nee, sorry, het was niet over je moeder, hè? Het ging over Maxima de verjaardag. Oh nee, Joep, dat weet ik, dat weet ik. Oh. Oké, okay, ja, maar ik, over jouw dode moeder ga ik geen geintje meer maken, hoor. Poeh. Nee, ja, Joop, ik weet het. Ik was gewoon een beetje prikkelbaars de laatste tijd, maar het gaat echt steeds beter. Oh, gelukkig. Ik kwam elke keer met steeds meer lood in mijn schoenen binnen. Ja, wat zullen we er eens in gooien voor het Joopmannetje? Nou, ik dacht, het is de verjaardag van Maxima. Laat ik eens iets feestelijks doen. Ik dacht een tweetal kipkorreltjes. Verrassend. Hé, hey Leon, die Maxima. Hè, dat is met een chick, of niet? Ja, bijzondere vrouw. Bijzonder? Nou ja, bijzonder, dat is nou niet het eerste woord dat ik zou gebruiken, Leon. Ik zat eerder te denken aan andere kwalificaties. Wat dacht jij van... Geil? Joop, je hebt het wel over onze toekomstige koningin, ja. Ja, dus? Maakt dat er minder geil? Eerder meer, zou ik zeggen. Joop, ik wil niet dat je zo over haar praat. Goed, daar gaan we weer. Nee, dat heeft niks met niks te maken. In mijn snackbar wordt er gewoon niet zo over het koningshuis gepraat. Luister, Leon, in het koningshuis zelf wordt er zo over Maxima gepraat. Of dacht je dat Willem-Alexander geen vieze praatjes uitkraamde als hij met haar naar weer is, hè? Die lusten er paf van, die drie kindjes. Dat zijn mensen van stand, Joop. Die praten heel anders dan jij en ik. Nou, ik weet niet wat ik nou verkeerd zeg. Geil is toch gewoon geil? Toch? Of niet? Of denk je dat Maxima niet af en toe door de knietjes gaat om Willem-Alexander een oraal feestje te bezorgen? Joop, ik wil zo niet naar haar kijken, ja? Die vrouw doet van alles met goede doelen en zo. Maar hoe moet het voor haar zijn dat iedereen haar steeds ziet als een Argentijnse stoeipoes? Luister, een lekkere wijf weet van zichzelf heus wel dat ze een lekkere wijf is, hoor. Dat vindt ze heus niet erg. Tussen mijn drie muren wordt er niet zo over het koningshuis en over Maxima gesproken. En zeker niet op haar verjaardag. Zo. Goed, dus jij wil dat ik hier binnen niks slechts over Maxima zeg? Nee. Oké. Okay. Joop. Joop. Maxima is een geile stoeipoes. Maxima is een geile stoeipoes. Maxima is een geile stoeipoes in de gloria. Geile stoeipoes. Dat is Maxima. Geile stoeipoes. Ik was hier vriend. Nee, ik heb nog twee kerkels. Sorry, majesteit.